bergen afval ging er jochting Stwat de wierde in Oude Haske, dat omrin afval verwerkt. Alle keer rotzooi van jou en mij. Het liefst krijgen ze het skieren binnen, maar de technieken binnen als vier dat plastic uit het restafval halen worden kan. Maar skieren samelen bloot het beste. Wij vinden dat het echt een gearworking wezen moet van burgers en techniek. Dus gedrag en techniek, dat mensen thuis materiaal apart houden om het weer goed recyclen te kunnen. En zo moet je GFT moet je apart houden om er echt weer compost van te maken. Je moet het papier ook weer apart houden om er weer mooie skinne producten van maken te kunnen. Hetzelfde geldt voor glas en textiel. Alweer mooi en aardig, maar dat skieren samelen, dat slaagt het net overal. Hier in Ljoutbijgelijks. Een appartementencomplex dat geen grieze en groene containers binnen, of de 4 voet. Van vrouw Triemstra een grutte ergernis. Ik vind het verschrikkelijk. Ik ben dat gewend om te scheiden. En dit is, je kan hier alles dumpen. Zo'n spultje wordt het. Hoe is nergens meer in te gaan? Hoe is het met de scheiden? Alleen papier en zo, dat doen we wol en de flessen. Maar zoals dit, maar in principe kun je de flessen erin gooien. Want dan wie weet van wie dat is. In Burgum is het wel beter. Maaike Brouwers is fanatiek skieren sammelder. Ik vind het heel belangrijk dat het dus apart scheiden wordt en dan echt nog, nou ja, het kan beter. Ja. Maar wat skierde je al hier? Alles. Maar het plastic kan net. Dat vindt ze raar. Al het plastic vind ik dat er volle meer nog gewoon die in werken. Voor omrin is dat geen probleem. Zij skieren het in de fabriek. Maar dat kan net overal. Dat hangt een beetje van het beleid van de gemeente af. Van wij hebben van het begin aan dat de plastic skiering geïntroduceerd is, hebben wij zo'n van wij hebben hier deze fabriek staan, dus wij kennen het hier eigenlijk vrij makkelijk kennen wij het nog nooit skieren. Ja, andere gemeenten hier dat net en die hadden verkeers om het onder de bron skieren in te zamelen om het echt weer recyclen te kennen. Dus het hangt daar een beetje van het beleid af wat een gemeente viert. Skieren samelen is nog altijd het beste dus. En een beetje minder rotzooi produceren zou ook helpen misschien.